Kenniscentrum en de UOC trots zijn op het resultaat. Dan gaat het natuurlijk over de opiniepeiling die begin deze maand is gepresenteerd. Waarin gekeken is wat de bevolking van Curaçao gaat stemmen tijdens de verkiezing op 21 maart. En volgens de twee organisaties kunnen ze met gepaste trots terugkijken. Omdat er veel zaken die zij hebben voorspeld min of meer ook zijn uitgekomen. Zo heeft bij het gedane onderzoek 76% van de steekproef aangegeven dat ze zouden gaan stemmen. In werkelijkheid heeft 7% minder gestemd, namelijk 69. Daarvan heeft 67,5% van de stemmen van de kiezers een geldige stem uitgebracht. Ook is uit de peiling naar voren gekomen dat de MFK bij alle leeftijdscategorieën populair was. Dat zagen we wel. Dat kwam ook naar voren uit de uitslag. Wel zagen we uiteindelijk dat bij de jongere categorie, dus de leeftijdscategorie jonger dan 40, de MFK nog populairder was dan voorspeld. En de politici die volgens de stemmers, volgens de enquête, veel vertrouwen kregen van de kiezers, dat zijn Dilma Pisas en Javier Silvania. Bij Quincy Girigori ging men pas uit in de enquête naar de 12e plaats. Dat bleek uiteindelijk de 3e plaats te zijn, maar dat is volgens de enquête ook een van de oorzaken van het feit dat er meer mensen op de par hebben gestemd dan uit de enquête naar voren kwam.